Welkom bij Harrytheferryman. Vandaag iets heel anders. Mark en Mathijs zijn op visite geweest bij mij en we zijn een paar pontjes wezen bekijken. Veel kijkplezier. Ik zou het leuk vinden als je laat weten hoe dat je het geëdit vond. Ik ben er een beetje mee aan het hobbyen geweest met het editprogramma. Dus kijken of ik het een beetje op de maat van de muziek kon doen. En ja, gewoon een leermoment. Ik dacht, zal ik hem online zetten, ja of nee? Ik denk van ja, ik zet hem gewoon online. Mijn vraag aan jullie is, zou je even iets eronder willen zetten waar je ervan vond? Kijk, de keuze van de muziek, dat is een tweede. Dat blijft altijd lastig. Als ik er mijn muziek onder ga zetten, kijkt er geen man meer, dat weet ik zeker. Dat wil niemand horen, die herrie. Maar vond je het filmpje toch leuk? Graag duimpje omhoog. Wil je meer filmpjes van mij zien? Abonneer dan op mijn kanaal. En als je het belletje aanklikt, dan word je op de hoogte gehouden wanneer ik een nieuw filmpje upload. En ik sluit af zoals ik altijd doe. En dat is zoals ik in Brabant zeg. Houdoe!